Dankbaar. Oprechte, diepe dankbaarheid is een van de mooiste en zuiverste bewegingen. De energie is als een bloem die rondom opent vanuit je hart. Dankbaarheid gaat twee kanten op. Het ontvangt, het vult je hart en het zendt tegelijk die dankbare vervulling uit naar alles om zich heen. Het is een zachte, krachtige, voedende energie voor jou en voor je omgeving. De energie is zowel open en ontvangend als gefocust en gevend, heel dicht bij jezelf, in verbinding met je omgeving en het veld van de onbegrensde mogelijkheden. Het is niet zomaar dankjewel zeggen, zoals het je geleerd is. Het gaat erom dat je werkelijk dankbaar te voelen. Niet om dankbaar te moeten zijn, terwijl je eigenlijk teleurgesteld of boos bent. Als iemand jou iets aanreikt wat jou diep raakt, dan heeft de ander jou gezien in je essentie. Zo kun je veel dankbaarheid voelen als iemand jou inspireert om je hart te volgen, omdat dit is wat je diep van binnen verlangt. Dankbaarheid voelt als ontvangen van wat je werkelijk nodig had. Zodra je deze dankbaarheid ontmoet, is er een opening in jouw binnenwereld waar je jezelf hebt erkend in wie je werkelijk bent. Jezelf niet meer klein houdt en niet meer afkeurt. Dankbaarheid is het samenspel tussen jou en het universum dat jou precies geeft wat je nodig hebt. Op het juiste moment. Dankbaarheid is een hoge frequentie. Het is een hele zuivere energie. Het is de emotie die je toekomt wanneer je de controle loslaat en gaat zien dat alles wat je werkelijk nodig hebt naar je toe komt. Omdat het leven antwoord geeft aan jou. Adem dankbaarheid diep in. Het is een helende energie die je kan voelen. En hoe meer jij heelt en zacht wordt, hoe meer jij het veld, waar wij allemaal onderdeel van zijn, lichter maakt. Dankbaarheid kan een staat van zijn worden. Een manier waarop je de wereld inkijkt. Wat vervult jou met dankbaarheid?